In Schiedam wordt een winkel van KPN overvallen door een man. Hij heeft geen belangstelling voor geld, hij wil telefoons en tablets. En tijdens de overval maakt hij ook duidelijk dat hij geweld niet schuwt. Het is helaas niet de eerste keer dat we met Bureau Rijnmond bij de KPN-winkel in Schiedam zijn. Op Black Friday 2018 werd de zaak ook al overvallen. Net als bij de overval die we nu behandelen, was de winkel toen nog gevestigd aan de Nieuwe Passage in Schiedam. Inmiddels is de zaak verhuisd. Nou, die donderdagavond, iets voor negenen, de winkels gingen bijna dicht, het is koopavond op donderdagavond in Schiedam, kwam er een man langs de winkel lopen van KPN en hij draait weer om en hij gaat vervolgens de winkel in. Hij dreigt om met een vuurwapen de twee medewerkers die aanwezig zijn. Eentje krijgt er ook nog een paar klappen tegen zijn hoofd. Vervolgens eist hij dat zij in zijn twee plastic zakken van Albert Heijn de mobiele telefoons doen van iPhone en Samsung. Hij neemt vervolgens ook nog wat tablets mee in AirPods en gaat zo weer de winkel uit. De overvaller komt aan met een donkerkleurige Volkswagen Golf die hij parkeert in de Boomgaardstraat achter de HEMA. Vervolgens is hij dus de winkel ingegaan voor die overval. En toen hij terugging is hij weer weggereden in de richting van de Kreupelstraat, richting de Schravenlandse weg. De overvaller draagt donkere kleding en heeft een donkere rugzak met rode voering bij zich. Hij is rond de 28 jaar oud en licht getint. Hij heeft een slank postuur en is ongeveer 1,75 meter lang. Hij spreekt Nederlands met een accent. Hij stopt de buitgemaakte spullen in twee Albert Heijn tassen. Nou, we hebben de man op camerabeelden staan, dus we hopen natuurlijk dat iemand hem herkent. Maar misschien is het iemand opgevallen dat hij die twee plastic zakken van Albert Heijn bij zich had. Gevuld met de spullen die hij die avond had meegenomen. Of misschien hebben er mensen iets gezien over zijn donkerkleurige Volkswagen Golf. Hebben ze hem zien aankomen of zien wegrijden. Al die informatie is heel erg welkom. Heeft u tips, bel dan met de politie Rotterdam, telefoon 0860 70 of met meldmisdaad anoniem 0800 7000.